Want ik stap met jou. En ik heb die papieren niet. Ik stap met jou. En als jij niet gekwalificeerd bent, ik stap met jou. Als schrijf je dokter je af. Als schrijf je dokter je af. Want jou bij jou. Misschien betekent het niks voor jou niet, maar voor iemand langs van jou. Betekent het niet verhaal dat we zeggen, jou bij jou. Oh Jesus. Ik voel die kracht van die Heer hier. Ik voel die kracht van die Heer hier. Van zijn beloften staan vast. Zijn beloften staan vast. Ja, dat heb je uitgelopen. Ja, dat is lekker, je hebt uitgelopen. Maar hier, hoe ben je? Als donker, ik zie niemand om mij niet, maar al wat ik weet, is hoe ben je? Ik hoef je ons om te vieren wat ons gaat eer Christus of wat die jaar zolang in de hand vasthouden. Toen verloor ons voor die 62.000 rand. Maar wat ons hou was, ja, ik hou ons hand. Je hou ons hand. En weet je wat de beste was? Hij zei, kijk die van mij gekies. Ik heb voor jou gekies. Zoals hij van mij gekiezen, dan moet hij mij zijn belofte houden. Want hij zei in Deuteronomium 31 vers 8, ik zal jou nooit begeren. Ik zal nooit